Goeiemiddag. Welkom bij Sneun in Friesland. 2 minuten door 4 is het. Welkom from. Dit is nog altijd Sneun in Friesland. We binnen op radio, televisie en internet ons 6 uur. We hebben van alles bij de hand. We komen dadelijk te praten over de activiteiten die het sterke jaar kon het ontplooien. Is in Staregon komt het moment dichterbij dat prachtige vlot dat was heel wat die vermakken is. Namelijk varen in het wetter. Hoe het al hier precies zit en wat er meer voor activiteiten doen om die sterke jerken brengen. Dat hierin van Wilfred de Jong dadelijks. Van Ian Nossijzen. Sneun in Friesland. Mike Geert van Thun. Alle weekend zoek ik ga zeggen, hadden we hem op behichten van het ijzer doen om de sterke jerken. Ik kan dat haast niet vullen alle weekend, want er komt heel niet meer ijs. Maar het gebeurt ook steeds meer. Wilfred de Jong is hier van het project. Ja, dus zo is het gewoon. Het wordt Staregon leuker eigenlijk. Net ja, het wordt fantastisch. En het aardige was, toen ik hier 2 weken geleden was, toen zei de stel van, goh, het is ongeveer een jaar geleden dat jullie begonnen. En misschien wat we hem nou al bereikt hebben. Daar zat ik later over na te denken. Verduweld, daar had hij wel een punt natuurlijk. Wij denken, het schiet niet op. Door corona heeft alles vertraging oplopen. We hadden voor de zomer, voor de bouwvak al het water in met dat ding. Maar eigenlijk is het natuurlijk hartstikke snel gaan. Ja, dat vind ik ook, ja. En nou ja, even daar maar beginnen. Hij gaat haast het wetter in, Wilfred, hè? Komende vrijdag. Ja, hij moet de hal uit. We hebben 2 keer uitstel gekregen, maar hij moet er nou echt uit. De 15e oktober moet hij de hal uit. En dan wordt hij CE-keurd. Dat is een Europese keuring. Ja. En dan gaat hij het water in. En dan komen de masten erop. En de tuigerij moet er dan opgebracht worden. En dan gaan we ervan uit dat we de 21e varen kennen. Dan hebben we de 20e nog een receptie. Waarbij we de pers en de mensen van de werf. Nou, iedereen die er een beetje mee te maken had om dit allemaal te realiseren, die nodigen we dan uit. En dan gaan we de 21e is de bedoeling varen. En dat varen betekent dat we de Waddenzee opgaan, het IJsselmeer via Lemmer, richting Grauw en de Leeuwarden. En dan heb ik het nou niet meer over de 21e, maar dan ben je wel 3 dagen. Ja, hoe lang doet die rol? Want dat is nogal een aardig tochtje natuurlijk. Ja, ik begreep in eerste instantie de 2, maar vanmorgen kreeg ik berichten, we gaan er 3 dagen over doen. Oh. Ja. Nou, je werkt ook net. Het is natuurlijk super spannend, want we zaten gisteren even op een werf in de kantine te praten met elkaar en zeggen, hoe diep zullen die eigenlijk leggen, weet je wel? Ja, heb je enig idee? Er was natuurlijk een berekening op gemaakt, maar er is zoveel extra opkomen. Misschien wordt het wel een Yellow Submarine, zeg ik. Dus, dat hij dat zit dan beleven dat hij ergens te diep stekt. Nee, we zitten daar verder niet over in. Maar het is wel spannend hoe diep je precies komt te liggen. Inderdaad. Ja. En wat doe je met dat varen? Alleen nog maar varen? Sjen, hoe hij hem gehoord? Heeft er nog niks? Ja, kijk, hij moet naar Leeuwarden om daar af te bouwen. Ja. Hij komt op Skillkamp, daar kon ik vorige keer niet opkomen. Nee, maar daar komt hij dus daar komt die Skillkampen, oké. En daar wordt hij verder afgebouwd. En dat betekent dat we naar Leeuwarden varen. Nou, dat kan rechtstreeks via het Van Harisma-kanaal. Ja, dat is natuurlijk niet de vulkaan. Dus we gaan hem via de Waddenzee en het IJsselmeer die kant te brengen. Ja, volle mooi. Dus dat zou betekenen dat wij over 14 dagen even contact hebben. Zodat van oude jerken, dat zou ik nog wel mooi vinden. Ja, van oude jerken even contact met elkaar. Ja, als het goed is vaart hij dan nog. En anders dan hang ik er wel een emmer achter dat hij wat tegenhoudt. Dus. Ja, dan steek je maar even ergens onder. Dat is er direct bij. Ja, het zal leuk zijn. Mooi man. Ja, mooi bij. Oké, over 14 dagen. Dat maakt voor mij. Dan lees ik van een week ergens en gehoord en gezien in de kranten dat er weer een of andere actie is van NCRV KRO. Wat is dat precies? Ja, klopt. We zagen dat er inderdaad KRO NCRV een actie Warm Hart organiseert, waarbij organisaties, verenigingen zoals stichtingen tot maximaal €10.000 verdienen kennen. 5.000 en 2.500, dat binnen de prijzen die te verdienen binnen. Als je zoveel mogelijk aanmeldingen krijgt op jouw project. Nou blikken er 200 projecten te wezen. Ja, en ik heb er even naar gekeken. Wij proberen natuurlijk op deze manier zoveel mogelijk mensen te hebben die op ons sterke jerken gaan stemmen. Want hoe meer stemmen we hebben, hoe meer kans we hebben om. Dan moet je naar de website natuurlijk. Dan moet je naar de website Warm Hart van de KRO. Ik kwam er wel achter en dat vond ik dan een beetje tegenvallend. Mensen die lid binnen van de KRO of de NCRV, dat telt dubbel. Ik vind het een beetje een verkapte ledenwerfactie. Daar begint het op te liggen. Dus dat vond ik wel een beetje jammer. Maar goed, even naar de actie Warm Hart en even op sterke jerken stemmen zou mooi wezen. Dat vind ik ook. Ja, toch maar proberen. Kan ik nog een deeltje uit Noorderhoeken? Van een pluktuin? Ja, klopt. Er is een aantal maanden geleden, een klein half jaar geleden, Rotary Franeker, die het in Arem een pluktuin aan laten leggen of aanleidt. En daar kon je dus een stukje vierkante meter van kopen, liefst een aantal vierkante meters. En de opbrengst daarvan die wordt dan verdeeld onder 3 organisaties. Dat is de Stichting Leergeld, tussen de Vogelwacht Arem en Sterke Jerken. Nou, dat project is afgelopen. 1 oktober een binnen dingen uitbloeit. Daar is een grofweg €7500 overbleven. En die wordt dan verdeeld over
die 3 organisaties. En wij hopen daar natuurlijk een kleine 2500 van te krijgen voor Jerk. 2500? Absoluut, zou prachtig wezen. Ja. Want wist van, ik gaandewaaij de Hester wel eens iets hoe zijn van, nou ja, jongens, het kost het een producenten en ik hoop dat we dat al leren. Ik heb geen idee hoe dat... Nee, hou dat maar misschien, ik hoef er misschien helemaal niks van te weten, maar dan denk ik, klopt het al hier nog? Kind al hier nog? Is er nog geld voor? Ja, nou, we hebben altijd tekort, structureel. Laten we daarmee beginnen. Dus we redden het steeds weer, maar het is een wat uit de hand gelopen grap. Ja. Het aardig meer organisatie en daardoor ook meer ook geld kost dan wij misschien van tevoren ingeschat hadden. Nou, past dat op hemzelf wel bij de sterke Jerken, dat het wat u te horen heeft? Ja, zeker. Dus dat is niet nieuw. Dat heeft een historische reden. Ja. Maar mochten er mensen wezen die op ons op een of andere manier willen ondersteunen, dan houden we ons natuurlijk ongelooflijk aan bevolen. Want wij moeten ook verder. We willen volgend jaar met jongeren varen. Ja, dat kost allemaal handen voor geld. Ja, sterkejerken.nl. We wiezen er toch nog maar een keer op. Want het is een mooi project. En het leidt tot het bewustzijn bij de jongeren over wat we al die voetsmieten bijgelijks. Ik zag hier een werkboekje van me lezen. Een werkboekje Lietse Jerken. Waar maakt dat... ik hou hem even voor de kamers. Dat is een mooi boekje. Ja, is goed te zien. Ja. Waar mag dat heen? Wat is de bedoeling daarvan? Nou, de bedoeling daarvan is dat we dus onze educatie... dat lekker woord. Onze educatieteam heeft dat samenstelt samen met de schrijvers en de man die ons andere boek... Nee, heb je ja kun je krijgen of nee, zes ja kun je krijgen. Ja. Ties Watman en Wim Zwart, de illustrator, die hebben daar aan meegewerkt. En ja, dit boekje is de bedoeling van dat straks te downloaden is. We hebben alvast een aantal daarvan drukt. Die gaan met... over 1,5 week met de boeken die ik net noemde. Die distribueerd worden naar alle basisscholen in Friesland. Ja. Dat gaat gebeuren vanaf de 25 oktober. We gaan 18 gepland, maar dat is het. Klein fout. Herfstvakantie. Dat is een beetje typisch op zijn Jerks. Ja. Dus dat gaat een week later gebeuren. En dat duwen we vast eens zo'n boekje bij, zodat ze zien kunnen wat ze eventueel downloaden kunnen. En het hartstikke leuk. Het is milieu technisch gezien is het om jongeren te enthousiast maken wat er allemaal met het milieu gebeurt en wat ze er zelf aan doen kunnen. Want dat is natuurlijk heel belangrijk. Hè. Zij hebben de toekomst. En middels dit boekje, waar hele spannende verhaaltjes in zitten, waar een rebus in zit, nou ja, kijk het maar eens even rustig door een keer. Maar mooi. Wij denken hier de jeugd toch verder met kunnen motiveren. Ook weer prachtige foto's van het vlot erin, zeg ik wel. Dus het is mooi. Ze kunnen ook echt in de kunde maar sterke Jerken. Ja. Nou, dan nog hier een ding. Dat is de Jerke Junior Challenge. Dat wordt opzet door de Maritieme Academie. Ja, dat is een vlottebouw race, noem ik het maar. Die zit eraan te komen. Daar komen we nog wel eens een keer op terug. Om dat uitgebreid te vertellen hoe dat allemaal zit. Maar mensen kunnen vast over nadenken om zelf inderdaad een vlot straks te bouwen van, ik geloof maximaal 4 meter, waarbij dus een challenge, een wedstrijd in Harlingen georganiseerd wordt door de Maritieme Academie. Daar moeten we het nog eens een keer uitgebreid over hebben, maar ik denk nu vast even een folletje voor je met. Leuk man. Ja. Conclusie van dit geheel, we hebben geen cent te maken, maar het gaat goed. Dan is het wel aardig samen te vatten, denk ik. Maar ik kan de luisteraars misschien wat aan doen. Ja, daarmee sterkejerken.nl. Dan hebben we alles weer bij de kop van Wilfred. Ben ik nog wat vergeten? Ja, ik hoef niet weer wat teksten in te spreken zometeen. Nee. Nee. Wij zullen daar van vrij waren. Want